Ja, de uiterst besmettelijke infectiezieke kinkhoest is bezig aan een opmars in Limburg. Er zijn zelfs nu al meer dan 200 gevallen geconstateerd. En ik ga hierover praten met arts infectieziekte Christian Hoebe van het GGD Zuid-Limburg. Ja, welkom. Ja, laten we even bij het begin beginnen. Wat is kinkhoest precies? Ja, het is eigenlijk een bacterie die veroorzaakt in eerste instantie eigenlijk een soort verkoudheid. En daarna gaat het over in hoesten. En eigenlijk wat het meest kenmerkende van deze bacterie en ziekte is eigenlijk dat het heel lang duurt. Dus ik denk eigenlijk dat de meeste mensen het uiteindelijk allemaal wel een keer kennen. Er wordt meestal niet geconstateerd dat het om kinkhoest gaat, maar dat betekent eigenlijk als je 8 weken aan het hoesten bent, dan weet je eigenlijk altijd dat het kinkhoest is. Ja. Dus mensen die nu een weekje aan het hoesten zijn en verkouden zijn, die hoeven zich nog niet meteen zorgen te maken. Want wat zouden die mensen dan aanraden? Moeten ze zich laten onderzoeken of moeten ze naar de huisarts? Of? Nou, eigenlijk is het zo dat het een ziekte is die voor kinderen die gevaccineerd zijn en boven de 4 jaar eigenlijk niet zo heel erg veel kwaad kan. Het is alleen ontzettend vervelend. Je kan de nachten door wakker blijven en dat soort dingen. Dus vooral vervelend, maar geen hele ernstige dingen. Het is vooral ernstig eigenlijk voor pasgeborenen of kinderen die heel jong zijn en nog niet gevaccineerd zijn. Ja. En daar kan het echt ernstig verlopen. En zien we helaas ook in Nederland nog steeds tussen de 100 en 300 ziekenhuisopnames. Zo, dus het veel, is toch wel iets om je in ieder geval mee op te passen. Ja, want hoe zit het dan met die vaccinatie? Ik bedoel, kinderen die worden allemaal gevaccineerd. Ja. Maar ze lopen dus ook nog het risico om het te krijgen. Nou, eigenlijk is het zo dat dit is een vaccinatie die er niet voor zorgt dat je levenslang immuun bent. En veel andere vaccinaties doen dat wel. Dus als je dan eenmaal die vaccinatie hebt gehad, dan ben je er vanaf en krijg je de ziekte nooit meer. Ja. Deze vaccinatie zorgt eigenlijk maar voor een bescherming van ongeveer 5 jaar. En we proberen eigenlijk de kinderen zo vroeg mogelijk te vaccineren. Dat is ook eigenlijk gebeurd voor de kinkhoest, dat die van 3 maanden naar 2 maanden al begonnen wordt. En bij 2 maanden, 3 maanden, 4 maanden krijgen kinderen de eerste vaccinatie. En weten we dat daardoor je in ieder geval al genoeg beschermd bent. Maar ja, degenen die dus 0 tot 2 maanden zijn, die hebben we dan nog niet beschermd. En nou ja, dat kan dus soms toch nog tot problemen leiden. Ook al doen we dus via de vaccinatie heel veel aan. En wat voor gevaren zijn dan voor die kinderen in die leeftijd? Nou ja, wat het al zegt, dat kinkhoest betekent dat je op een gegeven moment zo hard kan hoesten dat je daar op een gegeven moment erg benauwd voor kan worden. Dus voor kinderen kan dat ernstig zijn. En in hele zeldzame gevallen kan je er zelfs in stikken. Dus dat is gewoon serieus. Ja, ik bedoel, nu is er een stijging. Hè? Ik zei het net al, meer dan 200 gevallen nu al. Ja. Is daar een verklaring voor? Nou, we zien eigenlijk alle jaren dat kinkhoest nog steeds voorkomt. Het komt gewoon voor bij alle mensen tussen de 4 en 85 jaar. Die krijgen dat. Dus we kunnen het niet helemaal uitbannen zoals we met sommige ziektes wel willen. Bijvoorbeeld met mazelen. Wat we nu zien is wel iets wat ongewoon is. Meestal hebben we zo rond de 50 gevallen in Limburg in het eerste kwartaal. En nu al 200. Of nog iets meer zelfs. Dus dat is toch 5 keer meer. Het kan zijn dat die piek gewoon verschuift. Kijk, infectieziektes houden zich niet altijd aan regels dat het precies altijd hetzelfde is elk jaar. Waar het dan precies door komt, weten we niet. Maar het betekent wel dat we extra alert moeten zijn. Ja, maar heeft u ook heeft u misschien een idee dan? Dat u denkt van normaal komt het in het najaar, hè? Deze stijging precies. Nu, dus eigenlijk al in het voorjaar. Zien we meestal de piek inderdaad in het tweede of derde kwartaal. Ja. Wat we wel gezien hebben is dat het afgelopen jaar, dus in 2011, ook het laatste kwartaal nog steeds hoog was. En het lijkt erop alsof het niet echt gaat dalen. Ik moet er wel bij zeggen dat deze cijfers van kinkhoest, het zijn zeg maar altijd het topje van de ijsberg. Wat ik al zei, heel veel mensen laten zich niet testen. Dus zie je dat ook niet terug in de cijfers. En we weten ook dat van die 200 maar een enkeling uiteindelijk gaat om een kindje. Dus de meeste gaat het ook niet om ernstige ziekten. Nee, het zijn meestal dus volwassenen die het hebben. Ja, het weer, kan dat meespelen met deze stijging? Ja. Zijn dat dingen die je dan onderzoekt als... Nou, dat is lastig met dit soort aantallen. Kijk, het is wel iets wat opvallend is dat het in het hele land gebeurt. Ja. Dus we zijn eigenlijk de eerste waar het eigenlijk gesignaleerd is. Dus dat is dan wel opvallend. En we moeten het gewoon in de gaten houden. Het kan best zijn dat het toch uiteindelijk weer naar beneden gaat. We weten gewoon dat deze vaccinatie niet 100% is. En dat we daar maar rekening moeten blijven houden met dit soort zaken. Kijk, op het moment dat het om een situatie is waarin een gezin bijvoorbeeld kinkhoest geconstateerd wordt en er is een ongevaccineerd kind, een baby bij,
dan gaan we als GGD er altijd op af om het gezin bijvoorbeeld antibiotica te geven. Om daarmee eigenlijk de baby te beschermen. Ja, maar qua vaccinatie worden er nu geen andere dingen aangepast? Nee, er zijn wel ideeën, omdat wat ik al zei, die ongevaccineerde baby's zijn eigenlijk niet beschermd nu. Om eens te kijken van, god, zou je eigenlijk niet als een soort beschermen ring juist de gezinsleden moeten vaccineren? Hè? Dus de aankomende ouders, broertjes en zusjes, misschien hulpverleners in het ziekenhuis die met kinderen werken. Ja. Zou je die niet moeten vaccineren? Nou, daar heeft de Gezondheidsraad zich ook over gebogen. Maar tot nu toe, het heeft nogal wat praktische consequenties. Want wie is nou precies een aankomend ouder? Wanneer vaccineer je ze dan precies? Maar het zou theoretisch gezien wel beter zijn voor die pasgeboren kinderen, zeg maar. Ja, Want die kunnen we zelf niet vaccineren. Maar klopt het dat het een virus is wat lastig te vaccineren is? Het is een bacterie, maar het op zich... het vaccin wat we nu hebben, over het algemeen voldoet dat gewoon goed om 5 jaar beschermd te zijn. Dus zeg maar in die zin verse vaccinatie helpt. Betekent alleen geen levenslange immuniteit. Nee. Ja, en zou het kunnen zijn dat mensen misschien hier in Limburg te heftig carnaval hebben gevierd? Dat die voorjaarsgriep nu is overgeslagen in de kinkhoest? Of sla ik nu heel ver door? Nou, het is zonder meer waar dat natuurlijk de infectieziekte, dat geldt voor meer infectieziekten, maar zeker ook voor kinkhoest. Op het moment dat je natuurlijk veel bij elkaar komt, en dat doen we met carnaval, dus betekent natuurlijk wel dat het makkelijker over kan gaan. En meestal betekent het ook dat we toch wat nachten de slaap wat minder nemen en je immuniteit ook wat minder kan zijn. Waardoor in die zin verspreiding wel makkelijker over kan gaan. Ja, en heeft u nu een bepaalde tips waar we rekening mee kunnen houden? Nou, het blijft gewoon zo dat op het moment dat je ernstig ziek bent, moet je gewoon natuurlijk naar de huisarts. En die zal zich bij kinderen soms nog doorverwijzen naar de kinderarts. Naast de vaccinatie ter preventie is het natuurlijk altijd zo dat het goed is om hoesthygiëne te betrachten. Zeker bij ongevaccineerde pasgeborenen. Hoesthygiëne? Ja, dat betekent hand voor de mond, zeg maar. En het andere is dat natuurlijk mensen die zelf hoesten of niezen, is het natuurlijk niet slim om dan op kraamvisite te gaan. Nee. Dus dat wordt eigenlijk sowieso afgeraden uit voorzorg. Dat heeft dan als voorzorg natuurlijk wel belangrijke consequenties. Ja. Oké. Dank u wel voor uw informatie. Ik hoop dat de mensen thuis gerustgesteld zijn. Dank u wel.